Ik wou een privéconcert van Pieter, omdat ik als Amsterdammer voor je 2 jaar heen nog niet van Pieter gehoord heb. Nou ga ik in de avond mijn Fries diploma hier. En ik wil graag een privéconcert van Pieter om te keren met die avondcursisten die alle keer in die diploma gehaald hebben in Jouwert naar Pieter te Harkje. Pieter brengt die beste Friese muziek. Liek als Körbe Douwstra vanzelfs. Ik weet niet of Pieter Körbe Douwstra best vindt. Maar Pieter, de muziek van Pieter Wilkens is zo tieke best dat ik te keren maar de horen het graag hier wil. Ik zou het leuk vinden als je bij me komt thuis spelen om in Leefste in een liedvorm in Leefste te zingen. Dank wel. Het concert van Pieter Wilkens, dat lijkt me geweldig natuurlijk. Zij iets moois dat wel Elsen hier wil hebben. Dus Pieter, best van harte welkom. Kom bij mij jong en ik nodig de hele gebuurt uit. Dat wordt dolle pret. Kom los. En die cd die draaien we wel verst hebben. Ik kan wel verst hebben, hoeft niet. Oh jongens. Ja, ik vind hem gewoon geweldig. Hij had een heel leuke stem. Dus ja, dat is het. Nou, ik zou het wel heel leuk vinden dat Pieter bij ons op het werk kwam. Hij kent een heel soort collega's van mij wel, denk ik. Hij had wel eens bij ons een interview die en ik zou het wel heel leuk vinden dat hij bij ons in Grauw een keer een concert joeg bij de Jeugdenberg. Daar had er vroeger ooit wel eens een paar keer geweest. Ja, meer weet ik niet meer trouwens. Omdat het prachtig is. Omdat ik vind dat hij hele mooie versjes zongt. Ik persoonlijk mezelf. Dus ik wel heel romantisch. Dus dankjewel. Dat een van de beste troubadours van Friesland. Ik ga er volgende week in. Ik wil heel graag een privéconcert van Pieter Wilkens, omdat het zo fantastisch de humor van de jaren 70, beetje jaren 60 vertolkt. En de subtiliteit van politiek en muziek en cultuur en ook een kwinkslagdag. Hij articuleert het Fries heel mooi en neemt jong en oud mee in de fleur van de muziek. Daarom. Que soy rockero,